Vandaag even een iets andere video. Het is een video over het monteren van deze kraan. Dit is een Damixa Arc. Je kunt hem gebruiken in de keuken, in de badkamer. Nou, wij hebben ze ondertussen overal in huis. Want het zijn ontzettend handige kranen, omdat ze een 360 graden functie hebben. Je kunt hem, deze zit wat strak afgesteld, maar je kunt deze dus helemaal zo ronddraaien. Deze kun je ronddraaien. En hij kan helemaal zo 360 graden draaien. Een zeer veelzijdige kraan. Gekocht op Marktplaats. Omdat onze huidige kraan in de badkamer, nou, die ziet er niet zo heel mooi meer uit. En ik krijg hem ook niet meer open om schoon te maken. Want hoewel dit een hele complexe kraan lijkt, valt het eigenlijk mee. Kijk, dit zijn koperen leidingen. Ik werk liever met flexibele leidingen. Maar die kun je er dus zo uitdraaien. Ja, daar gaat hij al. Zo. Dus deze twee, die ga ik vervangen door flexibele leiding. Dus dan heb je hem al een stuk compacter. Wat er helaas niet bij zat is het montagedeel, maar die neem ik over van mijn oude kraan. En het uit elkaar halen is eigenlijk deze ring. Die kun je er zo afhalen. Dan kun je deze. Er zijn twee soorten. Dat je met een inbussleuteltje hem van een asje af moet halen. Dus moet je hier een hele kleine inbus doorheen doen. Als je die los hebt, kun je hem eraf pakken. Deze heeft een schroefdraad. Dus die kun je er zo afdraaien. Het is goed om te weten voordat je de hele boel sloopt. Vrij lange draad. Daar is die. En je kan zien dat hij een klein beetje gebruikt is. Er zit een klein beetje kalk op. Maar verder is hij bijna in nieuw staat, lijkt het. Hier zit dan een kunststof ring. Die heeft een paar kleine nokjes. En hier zit een randje in. Die om dat nokje heen valt. Vandaar dat hij hem zo kan vasthouden. Deze ring, die kan er ook uit. Maar nu kan deze hele unit, die dus zo draait, die kan er ook af. En zo. En wat je dan overhoudt, is deze unit. Nou, deze rubbers, die zien er nog goed uit. Mocht de kraan eens een beetje lekken, zou het kunnen zijn dat die rubbers versleten zijn. Die kun je dan vervangen. En soms dan is de cartouche aan de binnenkant versleten of vervuild. In ieder geval dan lekt daar steeds water doorheen. En dan kun je via deze moer het hele binnenwerk eruit draaien. Maar dat lijkt me voor deze kraan niet nodig. We moeten hem gewoon vervangen. Dit is de kraan die we gaan vervangen. En deze die gaat soepel heen en weer. En is echt heel praktisch. Je kunt er best een hoge emmer onder zetten in deze stand. En als je even water wil drinken, kun je hem zo neerzetten. Dit is een soort fonteintje. En je kunt alle hoeken ermee bereiken. Ja, wat mij betreft een ideale kraan. Alleen deze is wat mat. En er zit een soort aanslag op, krijgen we er niet af. En deze ring, die zit echt helemaal vast. Die krijg ik niet meer los. Dit is de
onderkant van de wastafel. En ja, het zit allemaal erg dicht op elkaar. Er zitten gelukkig afsluitkraantjes op, dus die kan ik losdraaien aan beide kanten. En eens kijken, kunnen we dat zien? Daar zie je de kraanbevestiging. Die, kijken, dat koperen ding, dat moet los. De verbindingen zijn aan de onderkant losgemaakt. Deze stift met dit plaatje, dat houdt hem vast. Nou, eens kijken. Zo. Dus die moet eruit. Ja. Dan komt deze ook los. Kijken of we die nog af kunnen krijgen zonder dat ze kapot gaan. Er zit helaas geen moertje aan of zo wat je beet kan pakken. Dus dat wordt even spannend. Deze flexibele leidingen eruit krijgen. Ik heb deze losgekregen met de waterpomptang. Dat viel mee. Nou, deze proberen. Dat ging niet, toch? Ja. Oké, nou die ook. Nou, ik heb de nieuwe kraan even gepakt. En helaas, heel andere binnenkant. Dus het voetstuk, het draadeind wat hierin moet en waar die onderdelen dan op komen, daar kan ik hier helemaal niet indraaien. Ja, ik heb toch een montagevoet nodig. Maar dat is blijkbaar heel anders geworden. Eens even nadenken. Ik heb de beschrijving er even bij gepakt. En nu zie ik inderdaad dat er een soort basisplaat op het porselein vastgemaakt wordt. En daar schroef je dan de kraan aan vast. Dus ik moet maar eens even kijken in de stash of ik die basisplaat misschien nog heb. Even naar de schuur. Let niet op de rommel. Eens even kijken. Kranen. Hier zijn allemaal kranen. Ja. Kijk. Oh, hier zit hij helemaal gemonteerd. Met boutjes. Hey. Nou, dan moeten we die maar eens uit elkaar halen. En dan kunnen we weer verder. Hier zijn dan de onderdelen voor de basis. Het had wat groene aanslag, dus ik heb het schoongemaakt en ingesmeerd met zuurvrije vaseline. En dat heb ik ook gedaan met deze moer die de cartouche vasthoudt, ook ingesmeerd met vaseline. Dus deze, die kan daarop. Kijk, omdat dit
een soort samengevouwen kan worden, past het door het gat, hangt het aan die draadjes en dan is het kwestie van die lange bouten erin. En dan als het goed is zit die basis als een huis. Zo. Die erdoor. En deze. Om die flexibele leidingen erin te draaien, ga ik er eerst even wat siliconenvet op de rubbertjes en de draad smeren. Dit spul, je kan het bij warmteservice of elders kopen. Griffon siliconenvet. En dat geldt trouwens ook voor deze rubbers. Die wil ik ook even opnieuw in het vet zetten. Hoe krijg je die er nou af? Je kan dat natuurlijk met een scherp ding doen, maar dan gaat het rubber misschien kapot. En wat je ook kan doen is dit. Je duwt het zo daar naartoe, ontstaat er wat ruimte. En dan kun je hem zo eraf stropen. En dat doen we ook even bij deze. Omhoog duwen. En dan kan hij er zo af. En dan kun je dit schoonmaken. Vet erin doen. En alles weer op zijn plek zetten. Hier ook even wat vet op. Zo, dat zorgt voor een goede bediening straks. Een kwestie van doordraaien tot hij niet verder wil. Zorgen dat het goed afdicht op het rubber. Volgens mij is dat nu het geval. Hij wil niet verder. Volgende erin. Om deze basis hoort ook nog een rubberring. Ook die smeren we even in met siliconenvet. Zodat overal wat zit. Dan zitten er kleine schroefjes bij. Inbus. Als een huis. Dan hebben we nog deze. Die kan er zo overheen. Maar dit ding gaat heel zwaar. Nou zit hier middenin een inbus. Dus daar heb ik deze voor. Staat op nummer 8. En daarmee, die kun je zo erin doen. Ja, daar ging die. En dan kun je die iets terugdraaien.
zodat hij iets soepeler beweegt. Eens kijken hoe dit nu gaat. Ik moet zeggen dat ik hem nog vrij zwaar in vind gaan. Ik ga hem denk ik toch even uit elkaar halen en ook hier weer even smeren met siliconenvet. Dit is de oude kraan. Deze, die heeft dus inderdaad zo'n inbusconnectie. Dus die kun je er zo uitdraaien. En waarom wil ik deze uit elkaar hebben? Deze, die gaat heel soepel. Dat binnenwerk wil ik even bekijken. Nou, ik krijg dit ding er niet af, maar hij kan er zo ook af. Zo. Daar is die. Dus 1. Kijken. Ja. Plastic. En nog eentje van plastic. Even zien, hier zit niks meer in. Zo. Plastic, metaal, plastic, 2 verende ringen. En wat zit hier nog? Dit is de rubberring die hem verder afsluit. En dat is een heel verschil met deze. Want deze, die heeft ook dit ding, hetzelfde, maar een metalen ring, konische koperring, nog een konische koperring, 1 verende ring en verder niet. En de reden waarom die zo zwaar draait, dat is vast omdat hij dus koper op koper knelt. Dit is dus wel een heel andere methode. Een beetje smeren met siliconenvet. Dan moet het spul maar in elkaar. Zo, een beetje ingesmeerd. Dan gaat deze hier zo op. En dan moet deze hier overheen. Ring erop. En dan deze.
Hier, wat is vast genoeg, hè? Ik heb de leidingen weer aangesloten. En nu moeten de kraantjes open. Dus ik zal ze open draaien. Hopelijk spuit het water me niet om de oren. Dat is kraantje 1. Zit wel dicht, zo ja. Kraantje 2. Eens kijken wat er gebeurt. Nou, zo te zien. Helemaal droog, dus hij sluit blijkbaar toch goed af. En hij gaat nu best soepel. Nou, de perlator die kun je hier ook nog makkelijk uithalen. Mocht je hier kalk in hebben. Als je die eruit hebt, kun je deze er zo afschuiven. Even kijken, waar is het kapje? Zo. Zo. En dan kan deze erop. Zo. Nou. Dan ziet het er weer netjes uit, toch? Ik vind het mooi.